Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De wedstrijd in FC Den Bosch is nog maar krekleen of de volgende wacht het alweer. Cambuur mij op besieten bij Telstar. De ploeg uit Velsen-Zuid die het dit seizoen eens best wel goed docht. Cambuur zal hem revancheren willen voor die onnedige nederlaag in Den Bosch. Want Cambuur, wie beter, creëerde meer kansen, maar maakte het net af. Ja, dat we nog een keer wegverlenen, dat is eigenlijk ongelooflijk. Maar het is eigen schuld. Hè? Dan was de kansminuten. Goed starten de eerste 6 minuten, 8 minuten. Kansminuten. Ja, en we maken een paar keer verdedigen. Verdedigen is niet om te verdedigen. Hè? Het is aanvallend, wat we dingen betinken. Maar als we wel verdedigen, nou, daar hebben we wel van geleerd. Je dingen Oostwand in Telstar? Nou, Oostwand, maar dat wordt wel Oostvregen. Omdat zij mij een keeper in de goal spelen, hè? Koeman. Ja, die gewoon een fantastische trap had. Dus ja, daar zit heel veel beweging in. Maar goed voetballende, snelle jongens. Dus wij moeten wel een goed plan hebben over hun manier van spelen. Het is toch oors. Dus het is net toevallig dat zij ik heug stien, of heug in de middenmoot. En ik samen bij de top zitten kennen. Ze hebben een goed plan, ze hebben goede spelers. Ja, en dat is eigenlijk lastig te bespelen. Maar dat vinden we ook leuk. Het is nou correct wat meer als een Ierlien dat Cambuur op besieten bij VVV Venlo Gabi Kaskili verleer. Hij rekke blessure, een behoorlijk slimme knibbelblessure. Maar Kaskili is weer op de wei waarom. Hij doet voor een grutpad bij mij in de groepstraining. Nog net heel dol, maar ik dat wordt het net zo lang meer. En dus kunnen we de conclusie loeken. Kaskili komt er weer aan. Gaat goed, heel goed. Ik doe weer heel veel meer met de groep. Ik mag waarschijnlijk volgende week ook hele groepstraining meedoen. Vooral de partijen ook weer. Daar ben ik heel blij mee. En ja, het gaat heel goed. Ja, is het een lastige periode voor je geweest na die zware knieblessure? Jammer genoeg wel. Ik heb het al een keer meegemaakt, dus ik wist wat me te doen stond. Alleen dat je het weer moet zeg maar overleven, was wel heel moeilijk. Ik heb wel af en toe een paar dagen gehad van, dacht ik van, kan ik het wel of ja, zoiets zeg maar. Maar ik kom er steeds sterker uit en mentaal ben ik wel sterk. Het fanatieke shock waar we omkomen. Ja, dat vind ik mooie ding in de groep. Hè. Gabi is een apart mansje, dat is ik mooi. Naast de oren jongens, dat is ik wat oorbloed has. Hè. Ja, kun je dat ietsje meer specificeren? Apart mansje in wat voor opzicht? Ja, hij is soms heel kwart voor de kop, hè. Dus ik moet dat goed handelen. Maar dat weet er wel, dus we passen goed op elkaar. Maar hij is kwartkopje. Dat was ik leuk man, dat past wel in jou. Gelukkig wel dat hij blij is. Nee, hij is een goede trainer. Ik kan goed met hem opschieten. Alleen ik ben af en toe ook wel een pestkop of een irritant ventje hoor. Ja, kun je lastig zijn? Ja, kan ik wel lastig zijn. Ja, zeker. Is dat misschien ook wat jij straks weer kunt toevoegen aan Cambuur? Een beetje dat gif, een beetje die klootzak die je kunt zijn in de goede zin van het woord? Ik denk dat dat toch wel echt mijn sterke punten zijn. Ja. Hij is er nog net bij, Tjen Telstar, maar Kaskili komt er weer aan. Ian Wiersering in de opstelling. Nicky Soeren had een basisplak. En dat gaat ten koste van Matthias Nati. Cambuur begint strieën aan de wedstrijd. Het kan al binnen de minuut op een 1-0 achterstand komen. Maar Thijs Jansen redt Michael Kieftenbelt die de flater maakt. De binnen verserft de omstandigheden. Want onderwijs naar Velsen-Zuid had Cambuur met een orenbus steen ze een jelloeren langs de dik. Omdat er wat onder het baan is in de bus. Spelers klaaien oer Pineholle en oer misselijkheid. Toch schiet de wedstrijd gewoon om 8 uur van start. En hier op een eindkans voor Telstar. Cambuur dan. Ja, dat leed niet het zien. Hier is het op een een flater van Tyriek Mercera. En dan gaat het vlug. Maar de lange bal naar de linkerkant. Zakaria Edachouri. De rutte man bij de Velzenaren. Mooie combinatie. Jouwt hem voor. Wat een prachtig doelpunt van Telstar. Youssef El Kachati zet de thuisploeg op een 1-0 voorsprong. En het is geen verrassing, want Cambuur had niet in te brengen in het eerste kwartier. Mercera levert de bal viesten te makkelijk in en dan gaat het in één keer hut. Een mooie aanval op meerdere skieven, waarin uiteindelijk El Kachati het eindstation is. En komt het dan door het malheur met de bus? Want Cambuur is in die eerste helft geen skim van hemzelfs.
Op een nij Telstar, op een nij een goede kans. En dat Shuri mij de kopbal, maar de goede redding van Jansen. De mat wat barre, want oors speelt het Cambuur een verlenen wedstrijd. Saffolle is wel duidelijk, want daar komen ze weer. Met Mohamed Hamdawi. Sieket, werk in die de bal kwijt. Nou, uiteindelijk op de as van het veld. Dit is weer een prachtige onval en de kans voor Edat Shuri. Maar hij rekt het te peel. Het is een stadig gewoon een lieds wonder dat het nog altijd maar 1-0 voor Telstar staat. Heel dol omdat Edat Shuri er al 10 in lezen had dit seizoen. Dan zoen je zeggen dat hij zijn bal wel aanmaatje kan. Maar gelukkig voor Cambuur is dat net het geval. Daar komen ze alweer Telstar. Jongen, wat is er met Cambuur nog aan? Het is Edat Shuri. Oh, wat een prachtige combinatie. El Kachati. En daar is de 2-0. Je kind erop wachten. Want het gaat op en ei mis van Cambuur. Maar echt de complimenten voor Telstar die het wel heel mooi uitspelen. Een onval op meerdere skieven. Waarin op en ei El Kachati die ding is die het doelpunt maakt. Maar als het zo droog gaat, dan komt het net goed. Maar Cambuur, Saffolle is duidelijk. En dat Watskip had ik Henk de Jong bereikt. Want na 34 minuten wisselen het er 2 keer. Kieftenbelt gaat naar de kant. En datzelfde geldt voor Alhaft. Narti en Ottersen komen in het veld. Je sjugge het net vaak, een wissel voor het skoft. Maar Henk de Jong die maakt er zelfs een dubbele wissel van. Had dat dan effect? Dat is de grote vraag. Kijk voor het skoft, maar Cambuur nog 1 keer omvallen. Diemers had wat romte en daar is de ontsluitingstreffer. Het is het eerste schot op goal van Cambuur in de wedstrijd. Maar het is wel voortendadelijk zijn doelpunt. Diemers met zijn tweede van het seizoen. En hij brengt Cambuur waarom in de wedstrijd. Het is een heerlijk moment voor Cels. Sa op slag van het skoft. Het is koud in het 7-Eleven stadion in Velsen-Zuid. Maar als we op de tribune sjoggen we daar Willem van Hanegem zitten. Dat is grappig. Oud voetbal-icoon van Cels van Uzlaan sjocht bij Cambuur. Het had misschien wel te krijgen, maar dat zijn zoon zaakwaarnemer is van onder oren Tariq Messera. De tweede helft dan, waarin Cambuur wat recht zetten mat. Saffolle is duidelijk. Hier wie het een kopbaltje van Brian Nieling, die het uiteindelijk de richting miste. Dit is wat makkelijk ingrijpen op het middenveld van Ottersen. Edat Shuri gaat er van terug. Een soort Cambuur-spelers en het schot van de Telstar topscorer mist uiteindelijk de richting. Hij hier wat help had won, zat de Sjen van zijn ploeggenoot. Telstar, daar komen ze weer op een ei met Edat Shuri. Die vindt Jonkenum uiteindelijk een meispeler die ervoor zit. Jouwt bij de tweede pil Kachati. Stiet Hielendal vrij. Hij beziekt het op fraaie wijze. Maar de bal die gaat uiteindelijk Jonken. Het wachtje is echt op het slotoffensief van Cambuur. Dat nog een aantal keer wisselt. Onder oren Michael de Leeuw komt erin. En ik verder de Jong. Dit is Telstar weer met het schot. Jansen liet de bal los. En kan hem in die standje pakken. Maar het begint er heel niet meer op de liedje. En dat Cambuur verliezen zal van Telstar. Is dit dan een kans? Ja, dit is een kans. De kopbal van Ottersen. Maar de redding is van Ronald Koeman junior. De keeper van Telstar. En de zoon van bondscoach Ronald Koeman. In de absolute slotfase dan. Kan het nog een keer voor Cambuur. Het schot van de Leeuw. Koeman junior verwerkt de bal net goed. En dan valt er de Dors nog in. Remco Balk zit weer op het juiste plak. En hij bezwaagt het Cambuur Dors nog een punt. Je zoenen er geen kwartje meer voor Jan in de eerste helft. Maar Dors helpt de ploeg van trainer Henk de Jong nog een leek speeltje bij Telstar. Remco Balk, hij had patent de andere weekend op spitsengoals. En ik zit hij weer op het juiste plak om de bal binnen te tikken. En uiteindelijk helpt Cambuur dus een puntje na een wedstrijd. Mij 2 gezichten, Dors Henk de Jong. Ja, het is eigenlijk 3 gezicht, want voor de wedstrijd hier heb ik al gezegd. Dat we 3 kwartier in de bus zitten gaan met dampen uit een afvaldampen. Daarna is het eerst een heel horen boete te wassen in de kelt. Dan mag je een hinnenvliegen als een gek. Nou ja, en dat is net het is wel een excuus, want het is gewoon waardeloos. En daarna is het dus eigen schuld, hoe we het doen. Maar dat is echt net normaal. Ik hier de les van de eigen van Pine Holle, misselijk. En ja, dan ben we slecht begonnen. Hè?
Maar wat we omdraaien kennen na 24 minuten is hartstikke knap. Ik denk dat we de eerste helft nog in de bus zaten met ons hoofd. Maar ja, de eerste helft waren we niet scherp. Ik denk na een kwartier dat we al 1-0 achter komen. Ja, dat was niet goed. Het leek wel alsof we hetzelfde start als dinsdag. Waar we juist zo voor gewaarschuwd waren. Maar ja, dat was gewoon niet goed. We konden het gewoon net bijhouden. En ja, dan wist het met die spitsen dat ze het moeilijk hadden. Dat wij het moeilijk hadden. Dat beweegt er ook onderheen. Ja, daarom ben wij krijgsspelingen. Dat is eigenlijk hartstikke makkelijk. En toen draaien we het eigenlijk wel vrij goed om. We hadden eigenlijk een heel ander plan dan van hoe ze hier begonnen. Dus dat was even lastig. We herkenden het ook niet gelijk. Alleen ja, na die omzettingen kregen we wat meer grip. Toen gelukkig scoorde Mark nog net voor rust die 2 zodat we wel een beetje lekker de kleedkamer in gingen. Ja, en in de rust werd gewoon gezegd van volle gas, we gaan nu 1-op-1 spelen. Lef tonen en dat hebben we gedaan. Alleen niet de 3 punten, maar gelijkspel hier is, vind ik ook best knap. Dan uiteindelijk in de slotseconden valt hij nog. Is dan de eindconclusie dat hij wel Libiekist met een puntje? 100%. Maar jongens, die hadden het niet gewonnen. Dus kan... Nee, ze had dit seizoen dus nog net verlengd. Nee, dus dit is een field. De bal die gleed van die voet nou. De voorbereiding die we hebben. Nogmaals, normaal zie ik het nooit broeken, maar nu is het terecht dat ik het wil broek. Ja, dan hebben we het hartstikke goed in de tweede helft met het punt pakken. Cambuur vinden we waarom op het 9e plak in de eerste divisie. Met 26 punten uit 17 wedstrijden. Bovenin is Excelsior, die in zijn koprenner. Zij wonnen en Volendam spelen league. Daardoor de Rotterdammers on kop. Onderin had Vitesse op een puntenstraf gekregen. Ze wonnen wel, maar ze stenen op min 12 punten. Ons via dit Cambuurjournaal. We binnen er na je weken werd dan op snijn, omdat Cambuur op snuntemidje de wedstrijd tegen ADO Den Haag speelt. Dan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.